De Alexanderkerk in Rinsemegeest wordt opknapt. En de eerste fase is zo goed als klaar. Douane van de Tour waard woensdagmiddag te plak zet. En daarmee binnen de werkzaamheden on de Tour klaar. Iets wat dringend nodig wie. De Tour wie zeker hersteld daar, want er weer protte inwetteren en mosgroei. Dus ja, dat is protte skeer maken en hier die schouderstekken, je zegt dat hier om je heen, die ben op nij opbouwd en zijn protte nij voerwerk inzet. De Tour is eigendom van de gemeente Dantemadiel. Wethouder Gerben Wiersma vindt het dan ook een eer om de wanne te plak zetten te maaien. Dat weer wel heel spannend, want we ben je best heeg op een steiger. Hier zit ik geen netten op de steiger, dus dat vond ik nog wel even wat. Maar het is natuurlijk geweldig dat zo'n wanne weer helemaal in ere hersteld is. En dat deze Tour wij keurig netjes ervoor stiert. Dus daar ben we heel wies op, want dit is natuurlijk erfgoed. We hebben goede passen maken en nou, dat gebeurt op deze manier. Het is voor het dorp natuurlijk prachtig dat de Tour erbij stiet. De wannen er weer op en de wiezenplaten die zien er weer prachtig mooi uit. Dus de klok die kan weer draaien en de tiert omjaan. Dat is voor het dorp fantastisch. De hele kerk ondergeeft nog meer werkzaamheden. Zo zal het oerwerk ook nog onder de hand naam worden. Eigenlijk binnen 3 fasen, want fase 1 de Tour, fase 2 de buitenkant van de kerk en fase 3 de binnenkant van de kerk, want daar is ook onderhoud nodig.